You're watching Channel 1 and welcome to Romulo's Small Kitchen. Grow, cook and discover with us. Goedenavond, welkom in mijn kleine keuken. Maar vanavond kan we niet koken. We gaan een paar zaden beginnen. Vooral dit ampalaya of bittergourd of sopropo, pari, beginnen. Ik ben uit de Filipijnen en ik heb gezien hoe beginnen ze deze zaden. Maar in dit gedeelte van de wereld, doordat het koud is, het is moeilijk om deze te beginnen. Maar ik heb een techniek geprobeerd. En de bewezen technieken in het kweken of kimmen van sopropo op pari. Blijf bij mij en we gaan dus twee technieken laten zien. Maar eerst zal ik deze voorbereidingen voor het beginnen van de andere zaden laten zien. Ik heb dit plankje ook bij Praxis. En elke lente monteer ik over deze raam, of windowsill in Engels. Dit is de enige raam tegen het zout dat ik heb. En ik gebruik deze voor mijn dahlias en alle zaden dat straks gaan we zien. Ik heb meer ruimte nodig, zo ik plaats deze brede plank. Ik heb ook een kweekkast buiten in het balkon voor de sterkere planten. Er is een beetje schoonmaken. Dit is een interieur ook, niet alleen een kwekerij. Zouden jullie deze doen in jullie woonkamer? Of niet? Commentaar gewoon beneden. Ik plaats de kweeklichttrek. Deze zijn tomaten. Ze zijn al meer dan 1 maand oud. En dat zijn de zoetaardappels. Een paar chayotes. Maar eerst zal ik de procedure van het kimmen van sopropo op pari op Bittermelon laten zien. Maar deze zijn de dahlias dat ik heb geplant. Ik kan niet alle benoemen, maar ze zijn echt moeilijk. Mooi, ik moet zeggen. En deze zijn nieuwe in vergelijking met wat ik vorig jaar had. Dit is nieuwe. Lily, denk ik. Dit is een everlasting. Het is een bloem. Eerste keer dit jaar. En de jaarlijkse zonnebloem. Dit zijn zaden dat ik in Thailand gekookt heb. Het is speciaal voor mij doordat toen ik klein was, bloeien deze in het oosten van ons huis. Elk jaar. We bezorgden hen niet, maar elk jaar komen ze terug. En dit zijn margrieten, of eerste keer dit jaar. En dit is nu de kern van deze presentatie, de sopropo op balsempier. Voor commentaren of vragen of correctie van grammatica, voeg gewoon toe in de commentbox beneden. Sopropo voor de Surinamer en de Afrikanen. Pari of paria voor de Indonesië en de Polynesian. En het is chili, Thai chili en ananas kers. Eerste keer. Vorig jaar heb ik dit gekookt, maar dit jaar ga ik proberen. We gaan sopropo op balsempier beginnen. Eerst dippen wij bij voorkeur hele avond in warm water. Maar we hebben deze nodig. Een nipper. En we moeten knippen een klein stuk
van de zaad om hem te helpen om vrij te komen. De scalp is hard. Soms het dippen in heet water is niet voldoende. Dit is een van de technieken. De eerste techniek is gewoon overnacht in warm water. Zonder dit procedure. We gaan kijken welke, of laten zien welke is beter. Beide werken wel. Ik heb geprobeerd een paar keer. Sommige mensen zullen het gebruik van kokende water om deze zaad zachter te maken. Maar dat heb ik nooit gedaan. Ik ben bang dat ik mijn zaden doodmaak. Nu kunnen we in een keukenrol op. Mijn keukenrol is op zo gewoon wc-papier vouwen. En vochtig of nat wc-papier. En plaatsen in een plastic zakje om de vochtigheid te behouden. Vouwen om het vochtigheid te behouden en plaatsen in een verwarmde kiemboord op kwekerij. Het gaat nooit boven 21 binnen het huis, daarom heb ik dit nodig. Ik kan niet mijn verwarming warmer doen voor het kiemen van de zaden. Dat is zonde. Ik kan niet het hele huis verwarmen voor een paar zaden. Andere opties zijn het gebruik van andere apparaten thuis. Bijvoorbeeld de koelkast of de modem, de router. Alle elektrische apparaten die warmte genereren. Ik heb een keer mijn modem gebruikt, maar het is te heet geworden en mijn zaden worden kapot of dood. Dit is nu mijn raam met de zaden. En dit zijn de dahlia's. Ze hoeven niet helemaal onder het groen geplaatst worden. Zolang de knollen in contact met het groen is voldoende. En natuurlijk warmte op zon. En dat is mijn chayote. Nog 2 chayotes hier. En de tomaten. Ze zijn al groot. Zoetaardappels daar en sommige bloemen. De rest zijn buiten. In het kweekkast buiten. Als jullie graag willen volgen hoe ontwikkelen deze planten, ik nodig jullie uit om opnieuw te kijken voor de volgende weken. Dankjewel. Dit is Romelo en groetjes uit Eindhoven. Als jullie meer van tuinieren en kookprogramma's of filmpjes zien, vergeet niet te abonneren. Ik heb jullie inspiratie nodig. Dankjewel en tot kijk.